24 hier weer Europees volleybal in Snits. Alterno in het zwart zien de Snitsers die dus een thuiswedstrijd spelen. En de Snitsers beginnen wat zenuwachtig aan een wedstrijd. Komen mij 8 draaien achter in de eerste set. Maar starig gewoon begint het besef te komen dat je wel degelijk wat te heljen is. En waarom ik net? In de competitie gaan ze Alterno wel verslaan. En ook voor de Supercup winnen ze beter als Alterno. En hier via Fenna Seinstra wordt het verschil wat lichter maken naar 5-8. Snits gaat terug in de eerste set, maar waar het dwaande is, waarom komen in die wedstrijd en via dit blok voor het eerst de voorsprong. 16-15. En nou dus een time-out voor Alterno. Wordt beziekerd er nog wat van te redden. Maar Snits is duidelijk beter die eerste set. En met deze bal is de eerste set binnen. 24-21. In de tweede set had Snits het duidelijk een stukje dreger. Van begin af aan maakt ze er achterom. En Alterno is daar de fellere ploeg. Scoren makkelijker en drukken Snits verder en verder achteruit. Lange rally, maar soms hele mooie reddingen. En dan hier toch het punt waar Snits wat een beetje spanning waarom brengt. En ons Santje gelijk gaat het alle kanten uit. Maar in de slotfase van die tweede set doch blikken dat Alterno het nou beter vormen had. Het blok stiert goed, dat twakita. En dit dalsje valt echt de goede kant op. Dus nu is het 24-21 voor Alterno. 1-1 in sets en het kan alle kanten weer uit. In de tweede set komt Snits met 8 draaien voor en ligt het dus heel aardig te gaan. Maar Alterno, die ben je nooit helemaal kwijt. Die blijft vechten en die blijft in de wedstrijd. En hier heel mooi verdedigend werk van de Snitsers, maar toch het punt voor Alterno. En dan, mooi punt van Monique Volkers. Met het shirt dat Snits heel snel waarom komt, staat 22-23. Het kan alle kanten weer uit. Fenna Seinstra met de opslag. En dan een curieus moment, want deze bal gaat oer de antenne heen, maar dat wordt net zo'n door de scheidsrechter. En op het setpunt waar Snits, 24-23, gaat het punt naar Alterno. En dus net de setwinst voor Snits, maar een liggen ze staan. En Alterno drukt terug en wint die wichtige tweede set met 27-24. Heel zoer voor de Snitsers die hier zorgen dat de winst hun uit de hand glipt. 1-2 Alterno in eigen hal van Snits. En dus mat het barren in de volgende set, de vierde set. En daarin een wederopstanding van de Snitsers. Geweldig goed spul. En via zo'n 2 en 18 zien neemt Snits een grote voorsprong. Roos van Wijnen met de opslag. En de zwierigheden achterin bij Alterno. Keurige punten tussen terug. En het gat groeit en groeit. En het besef is er dat die vierde set binnen Helleburg kan. En die vierde set wordt binnen Helle. Want goed verdedigend werk zorgt ervoor dat Alterno net terug de barrière heen slaan kan. 24 tolven in die vierde set betreft 2-2. En dus is het wachten op de allesbeslissende vierde set. De spanning dript eraan in Snits. Welke ploeg had de zenuwen het best onder controle? Deze eerste Europese wedstrijd. Monique Volkers met de opslag. En Alterno die dat net goed aanmaakt. En
Snits rent uit naar 8 draaien. Jelwijs die 5e set. Er wordt wisselen van Helte. Maar de beste papieren binnen vanzelfs nowhere voor VC Snits. Kennen ze de druk on in eigen hal. In het zicht van de finish. Alterno. Ja, die is nooit heel dolverslijn en ze sloep wat dichterbij. 5-8. Het verschil nog maar draaien. Time-out Petra Groenland. Even de kopjes bij elkaar. De concentratie weer ompakken. Want ze binnen er haast. Het is Alven Joggen met de opslag van Denise Baas. En Alterno knokt voor de laatste kans. Ze groeien in die 4e set. Krijgen die kans ik van Snits. Dan werd het eerst net aan de meisje. Vooral toch goede reddingen van diezelfde Denise Baas. Maar Snits kan het zelf echt net aan meisje. Hudde smash, weer Denise Baas. Keurig verdedigen. En dan nog een keer met Ian Haan. En dan mat Snits het nou zelfs aan meisje. Maar dat slag het net. En dat betekent dat Alterno hier helemaal waarom is in de set. Al het zien. Hoe is het mogelijk dat die spanning toch nog weer zo groot wordt? De netservice. Tolwet zien. No voor Snits. En nou nog 3 puntjes. Fenna Seinstra. Maar echt die serveert uit. Tolwe Alve. Ja, het komt echt on op de allerlaatste puntjes in de 4e set voor de eerste Europese oerwinning. De verdediging staat no wolwer goed. Een hudde smash, maar dan via het schouder van Fenna Seinstra is het Tolve gelijk. De time-out van Petra Groenland. Nog 1 keer de kopjes dezelfde kant uit. En wat kan Alterno er nog voor oorstellen? Daar is Roos van Wijnen met een hele belangrijke smash via het blok toch weer de voorsprong. Trekje Tolve nog 2 puntjes te gaan. Roos van Wijnen met een lastige opslag. En dus een kans voor Snits. En daar is Monique Volkers bij het hele belangrijke matchpoint. 4 Tolve. Nog 1 puntje en de eerste Europese oerwinning is een feit. Roos van Wijnen. En die had een gelukje. En dat is het allesbeslissende punt. Snits wint die 4e set met 15 Tolve. De wedstrijd met 3-2. En begint dus heel goed voor haar Europese avontuur. Gefeliciteerd, want na 22 jaar is er weer eens een Europese wedstrijd wel. Ja, nou bedankt. Ja. Het was echt super om weer mee te maken. Ja. En je ziet ook dat het echt leeft weer in de stad, want het staat helemaal vol ook. We winnen en er zat een hoop spanning op in de wedstrijd. Het echt een vrouwenwedstrijd en echt een Europese wedstrijd. Waarbij het uiteindelijk wij aan het langst eind trekken. Dat is mooi. Ja, nu hebben we de eerste wedstrijd erop zitten, gelukkig winnend. Maar je hebt eigenlijk nog niks. Dus die tweede wedstrijd moet ook gewonnen worden. Toch denk ik dat jij nog wel eens even terugdenkt aan die 3e set. Ja. Want jullie hadden hem in handen. We hadden hem in handen en als de lijnrechter goed had gekeken, dan was die bal gewoon buiten de antenne langs. En dan had je hem gewonnen, maar goed, dat mocht niet zo zijn. Iedereen maakt fouten, de scheidsrechter heeft ook heel veel fouten gemaakt. Gelukkig aan beide kanten, dus daar kun je hem verder niet op afrekenen. We hadden hem in handen, hadden 2-1 voorgestaan en dan moet je maar kijken wat je natuurlijk in die 4e set gaat doen. Wij starten gelukkig die 4e set wel heel goed en winnen hem overtuigend. We beginnen die 5e set overtuigend en er komt toch een lichte spanning er weer op dat het weer 12-12 wordt. En dat doe je jezelf gewoon tekort mee, je beloont jezelf niet. En uiteindelijk pak je hem gelukkig wel. Dus er stond best wel veel spanning op het team. We hebben ons echt in de wedstrijd moeten knakken. En dan, zo'n 5e set is altijd helemaal spannend. Dus dan, we zijn goed bij elkaar gebleven en gelukkig nog winnend afgesloten. Maar 3-2 verliezen, daar heb je niet genoeg aan, hè? Nee, je moet 2 wedstrijden winnen. En dan is maar zo heel blij dat we gewoon nu gewonnen hebben. Zij moeten nu winnen. En als die golden set komt, dan zien we wel weer hoe het gaat. We bekijken het gewoon per wedstrijd. Ik ga nu ons voorbereiden op Zwolle aankomende zaterdag. En dan hebben we een week waarin we een beetje kunnen rusten. Want het is best wel een aanslag op die meiden. En dan heb je Pilpoes en dan gaan we weer rustig naar Apeldoorn toe.
Je wil graag Europa in. Dat kan. Ja, dat kan zeker nu. We hebben het eerste stapje gezet. Maar ja, zoals ik al zei, je moet 2 wedstrijden winnen. Dus we moeten er over 2 weken nog vol voor gaan. En dan hopelijk echt Europa in.